En zo komt er een eind on de street om de leukste winkelstritten van Nederland. De Lietse Tjerkstrit in Ljouwert wordt twadde. De uitslag is nog net bekend, had de ondernemers ook een njoggen opziekje voor een moaasbrochtje. Ze weten wat het is om te winnen en wat je daarvoor dwaamatte. We hebben toch wel heel wat acties op touw moeten zetten. Er is druk gewerkt in de hele straat om allerlei mensen enthousiast te krijgen om te gaan stemmen. Dat moet via social media, je moet twitteren, je moet op Facebook actief zijn. Dat hebben we natuurlijk gedaan. Er is een bakker geweest, Salvada, die heeft zijn gebakjes beschikbaar gesteld. De kaasboer die geeft wat gratis kaas weg en zo doet ieder winkeltje zijn moeite. Joen de Staan wordt al gauw duidelijk dat de Grenzer Volkingenstraat nog maar dreiging te helien valt. De sfeer blijft was verrassend goed. De street gaat wel ergens om, want eerste of tweede had ze zijn consequenties voor de omzet. Voor mijn eigen zaak scheelt het dit weekend denk ik wel een 10-15% omzet. De Lietse Tjerkstritten blijft zo hinkelijk van mensen die de INI beste winkelstritten van Nederland best genoeg vinden. Het scheelde maar 90 stemmen.